ergens in je leven moet zijn geweest. Als Groninger zijn? Ja. Is het toch wel de drafbaan, hè? Beertje rennen. Gaan we ook gokken? Ja, dat wil ik. Okay. Dat vond ik echt superleuk. Nou. Ik heb alleen geen geld bij me. Nou, dan wordt het wel een probleem. Jij? Nee. Nou meneer, wat is het geworden? Oh, die van mij niet. Nee, helemaal niet. Nee. Wat is het hoogste bedrag? Dat ik gewonnen heb? Ja? Nou, ik heb ooit eens een keer 800 en zoveel gewonnen. Je verliest zo vaak, dus als je een keer wat wint, dan is dat een tegemoetkoming en dat kost het, zo moet zien. Okay. Ja. Okay. Ja. Nou, ik ga ook eens even een poging wagen, denk ik. Ja, laten we dat doen. Je kan op één paard spelen, je kan duo's, triootjes, kwartetjes, kan zelfs. Dus jij gaat mij nu vertellen wat ik moet doen. Oké, dan moeten we eerst de papieren erbij hebben. Ja, maar soms moet je toch juist een dark horse kiezen, of niet? In plaats van als je een geld wil winnen, dan moet je dat doen. Ja. Nee, dan zou ik voor nummer 7 gaan. Gwendoline Flevo. Nummer 7, winnend voor 1 euro. Suus, we zetten allemaal op een ander paard in. Dat kan toch ook? Dat kan ook. Is dat ook niet? Jij wil nummer 7. Ja, ik heb nummer 7. Suus, welk nummer wil jij? Is er ook iets met een Friese naam bij? Ja, die heb je dat goed onthouden? Fian van of zo? Die van vanochtend, ja. Is een hele moeilijke naam. Fian van of zo iets? Genizares Boko. Ja, ik vind dat klinkt wel aardig. Nummer? Welk nummer is dat? 8. En Jan? Ik ga het voor nummer 2. Geen flauw idee. Nummer 2, maar... oké. Okay. Ja. Goed, 2, 7 en 8 hebben we dan. Dat gaan we. We zitten in de startauto. En hoe gaat dat zo? Wij gaan van start op 2300 meter. De starter geeft gas. Die meneer achter mij. Die bedient de hekken. En dan gaat het... De kilometers gaan omhoog. Bij 30 roep ik 30 kilometer. Dan tel ik af van 150 tot start. En dan geef ik gas. En dan gaan we nog harder. Maar dat zal u ervaren hoe dat straks gaat. Hoe hard gaat dat? Lichaam naar de 70. Oké, want hoe hard gaat een draver op topsnelheid? Bij de start een dikke 60. En dat houden ze vol? Dat kan ze volhouden, ja. Wauw, geweldig. Ik denk dat 7 te vroeg op kop lag, hoor, eerlijk gezegd. Nooit te vroeg. Welke heeft gewonnen? Weet je het? Ik weet nooit wie er wint. Het is niet dat er nu iemand juicht ook. Ik kijk voor mij en dat is... We komen even kijken naar de beelden. Oh, we kijken naar de beelden. Is jury, wie heeft er gewonnen, jongens? Suus, weet jij het? Oh, let it be 7. Nummer 5. Ja. Ja, wel heel knap, maar toch een beetje jammer nu, dit. Gefeliciteerd. Ja, met pijn in het hart. Dit. Ja, sorry. Ja. Oh. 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 Nee, dat heeft niks opgeleverd, dit. Nee, heeft niks opgeleverd, maar wel een mooie winst voor nummer 5. Die wil nog een rondje of zo. Ken je? Nou, dan gaat hij, de winnaar. We staan nog uit te hijgen hier, hè? Behoorlijk uit te hijgen, ja. Dit is een hele bijzonder paard eigenlijk ook, hè? Dus, ja, wat is er zo bijzonder aan? Ja, kijk, hij komt uit Groningen vandaan, hè? Een beetje kwiksilveres, hè? Uit Zuidhorn en zo. Dus, okay. Dus het is toch een beetje een Gronings succes ook? Ja, mijn vriendin is ook, komt ook uit de stad Groningen vandaan, dus ja. Mooi. Dus wel heel leuk, ja. Ja. Toch bijzonder, hè? Want, En is het jouw paard? Nee, ik heb hem gefokt. Ja. Hij is een eigendom van Stal PD. En ja, ik ben de trotse fokker ervan. Dus, ja, nou, gefeliciteerd. Ja. Nou, dat scheelde echt een haartje, hè? Bijna. Ja, bedankt voor de tip, maar net niet. Net niet. Nee. Bijna rijk geworden. Volgende keer. Ja, nou, er komt nog een koers aan. Ja, precies. Ja, we blijven dan niet gokken. Hallo. Nee, geen gok van start. Hebben we niet. En hiermee sluiten wij Expeditie Grund af. Dus mooi, ik zou zeggen, tot volgende week. Tot kiekers. Tot kiekers. De winnaar. De winnaar. Nou, mooi beestje, hoor.